Gaan uw kinderen vaak uit? En bent u benieuwd wat er zich allemaal afspeelt op de Korenmarkt? Iris Zorg organiseerde een kroegentocht voor ouders van schoolgaande tieners. Een unieke kans voor ouders om kennis te maken met een wereld die misschien al 20 jaar achter hun ligt. Want hoe oud is uw dochter? 14. Ja. Zij gaat al uit? Nee. Ah, okay. Nee. Maar je bent wel goed voorbereid op het moment dat zij uitgaat. Daar helpt zo'n avond ook bij. Ja, ik vind het wel heel interessant, moet ik zeggen. En gewoon die tips die je krijgt en ervaringen van andere ouders. Ja, vanavond worden de ouders ontvangen met een welkomstdrankje hier bij Café Plaza. Vervolgens zal er een workshop plaatsvinden rondom het thema alcohol. Dus hoe ga je met je kind in gesprek op het moment dat hij vanuit het basisonderwijs richting het voortgezet onderwijs gaat. Daarnaast gaan ouders samen met jongeren over de Korenmarkt heen om een rondje te maken langs allerlei diverse kroegen. Daarbij wordt uitleg gegeven over wat voor soort kroeg het is, welk publiek het trekt. En daarna zal inderdaad nog een workshop plaatsvinden rondom het thema uitgaansdrugs. En wat verwacht je van de avond? Ja, dat het ontzettend een geslaagde avond gaat worden. Met in ieder geval dat ouders naar huis gaan met handvat hoe ze met hun kind in gesprek kunnen gaan rondom die thema's alcohol en drugs. En u zei net al, er zijn ook jongeren aanwezig. Wat is de rol van de jongeren op deze avond? Ja, er zijn een aantal jongeren vanuit Iriszorg aanwezig. Die zullen straks ook de ouders begeleiden over de Korenmarkt. Ze zitten in de hele belevingswereld van de jongeren en zullen dus ook met ouders in gesprek gaan. Waar jongeren voornamelijk ook uitgaan tijdens de stappenavonden. Is het een belangrijke avond? Ja, ik vind het een hele belangrijke avond. Want je ziet gewoon aan de opkomst van de ouders dat er inderdaad gewoon heel veel interesse is. En dat vind ik heel erg positief. Want uiteindelijk is het voor ons als horecaondernemers belangrijk om ook de commitment te hebben met die ouders. En dit toont ook de interesse van de ouders in het kind en in het uitgaansleven. En heel erg belangrijk. Welke tips heeft u zo al gekregen? Nou, bijvoorbeeld samen uit, samen thuis. En elkaar in de gaten houden. Dat er op zich gelet wordt met pasjes bij de deur. Identiteitsbewijzen. Dat soort dingen. Gaat u ook maatregelen nemen ten opzichte van alcohol, wat zojuist geopperd is in de plaza? Naar mijn dochter toe, ja. Dat het nu van 16 naar 18 gaat. Ja, daar zijn nog dingen dat ik toch een beetje over na moet denken nog. Want ja, ik heb zelf zoiets van, het is nu 16, het wordt dadelijk 18. Of dat dan echt helpt om te verbieden, laat maar zeggen. Of dat het juist helpt om goed voor te lichten en om te kijken om je samen gewoon daaruit kunt komen. Op vrijdagmiddag, dan is er een pullenavond voor 16-jarigen. En waarom is die middag in het leven geroepen? Ik vind die vrijdagmiddag vind ik belangrijk. Want toen ik zelf 15, 16 was en je was uit school op vrijdag, was het wel heel gaaf om met vrienden nog even een drankje te doen, weet je wel. En dan, ik dronk dan geen alcohol, maar een colaatje, omdat mijn vader, als ik thuis kwam op vrijdagmiddag, wel neus tegen neus ging staan, weet je wel, om te ruiken of ik alcohol dronk. En dat is wel positief voor de vrijdagmiddag, om de doelgroep een beetje te laten kennismaken met het uitgaan en met zo'n plein. En als ze 18 zijn, dat ze al een keer bij jou in de zaak geweest zijn, en dan zijn ze welkom. Wat vond u van de avond? Nou, ik vond het een zeer informatieve avond. Toch weer een nieuw licht op de zaak geworpen. En ook een beetje rondje over de Korenmarkt, hè, wat er allemaal gebeurt. En dat is toch een hele verandering met 30 jaar geleden. Hè? Dus... Ja, dat zeker. Maar gaan uw kinderen al uit? Nog niet. De tweede begint er nu wel aan. Die wil toch een beetje uitgaan, dus het zit eraan te komen. En hetgeen wat u vandaag geleerd heeft, dat gaat u ook in de praktijk brengen. Eventueel met een gesprek met uw kinderen. Nou, we waren al in gesprek, dus is het wel een beetje een bevestiging. Dus we kunnen ze toch wijzen op toch nieuwe dingen. Dus, wat voor nieuwe dingen? Nou ja, goed dat het toch niet goed is voor je fysieke gezondheid onder de 18 jaar. Hè. Het is toch een optrekking naar 18. Ze wilden met 16 jaar toch wel eens een keer iets proeven. Maar dat gaan we toch uitstellen tot 18 jaar. En we kunnen dan deze avond verwijzen. En ik hoop dat er nog wat spotjes op televisie komen die er ook naar verwijzen. Want dat heeft toch meer invloed. Hè. Dat is toch een bevestiging van hetgeen wat wij vertellen. En het heeft toch meer zeggingskracht.